Goeie. Ik zie hem voorlezen van Kijmpe de krokodil, Rinne maar Jep. Jep is drok. Hij rint naar de door. Hij slacht mij zijn stut, hij blaft. Jou die deel, zei mem, ga niet in koer. Maar dat wil Jep net. Jep blaft weer. Oh, zei mem, ik weet het al, de worst eruit. Sef zit op een vlier. Hij bouwt een hoes van Lego. Dat kan niet goed. Hey Sef, zei mem, Jep maat eruit. Toch dood het even, hier is de riem. Sef had geen nocht. Toe, zei mem, als je hem waarom komen, krijg je wat lekkers. Daar gingen ze. Sep en Jef. Jep wil draven, Sef net. Jep wil springen, Sef net. Jep loekt onder riem, dat mij eens net. Daar rennen Eve en Silke. Ze tillen een tos. De tos liet het zwier. Wat doe je hem? Vreeg het Sef. Wij brengen lege flessen voort naar de bak. Niet het on, maar het mat. Zal ik het doen, zei Sef. Dan mat je mij Jep rennen. Als het kleer is, jouwt dus memmies wat lekkers. Wat dan? Vreeg je even Silke. Dat weet Sef net. Daar draven Eve en Silke. Maar Jep. Jep had willen. Eve en Silke ek. Ze komen langs het hoes van Reens. Reens is in de tuin. Hij springt op een kersen. Een springkersen. Dat wil Eve en Silke ek wel. Maar wij ek een keer, vregen ze. Dat mij best van Reens. Maar dan maar sto op Jep possen, zei Eve. Geef maar een blokje met hem om. Als het weer omkomst, krijg je wat lekkers. Van de mem van Sef. Echt weer. Nou wint er eens met Jep. Jep vindt het fijn, lekker boeten. Dan sjoggen ze Mia en Hidde. Die loeken een karre met doorzen met kranten. Wat doe je hem? Vreeg het er eens. We brengen op papier voort, niet het om. Zal ik het doen? Zei het er eens. Dan moet je hem op Jep passen. Was het wel Jep? Oef, blaft Jep. Jep vindt het goed, zei het er eens. Als je hem goed op Jep passen, krijg je hem echt nog wat lekkers. Nou is Jep bij Mia en Hidde. Ze rennen net zo hut. Dat komt van Jep. Hij is wurg. Was net meer Jep? Jep zei het niet. Hij gaat zitten. Zijn tongen hingen uit zijn bek. Kom, zei Mia, dan gaan wij weer om. Daar is Reenzek alweer. Maai de karre. Het oud papier is te plak. De klus is klaar. Nou eerst naar je hoes, zei Reens. Daar binnen even Silke. Dat is goed. Maar waar is Jep? Wat hebben we nou? Een optocht? Mem stiert die door. Ze sjocht op het dik. Daar rennen 6 ben. Voor hem rint Sef. Dan komen Eve en Silke. Daarna Reens. En als laatste Mia en Hidde. Zij loeken de karre. In de karre lijkt een tos. Op de tos zit een hoen. Wij willen graag wat lekkers, zei Sef. We hebben maar Jep erin west. Alle keren, zei mem. Alle keren, roepen de ben. Nou, voort dan maar. Mem helpt het drop kapot. Ziet je maar uit. Mem sjocht om haar heen. Er is Jep. Hij zit net meer in de karre. Ik denk dat ik het weet, zei mem. Ze rint naar de koer. Daar lijkt Jep. Hij had de eigen stief dicht.